er was gewoon paniek onder de lui. We hebben daar met de vastelavond geen nonnenvotten in zitten. Dat gaat dus toch niet gebeuren. En daarom heeft deze bakker uit Sittard-Geleen nonnenvotten.nl in het leven geroepen. Dat is een online platform die deze Limburgse lekkernij niet alleen moet promoten, maar dus ook moet gaan beschermen. En eigenlijk een soort Wikipedia-pagina over de nonnenvot. Het ontstaan van een nonnenvot, waar ze vandaan komen, wat de mythes erover zijn, wat de lui erover vertellen. Maar ook natuurlijk waar de nonnenvot te krijgen is. Roy zet zich al jaren in voor het behoud van de nonnenvot, want steeds minder bakkers in Limburg maken nog op ambachtelijke wijze deze verstapering. Maar Roy ziet ook dat er in de supermarkten steeds meer lookalikes verkocht worden. Ja, dat deed me pijn. En zeker binnen Sittard-Geleen, waar de nonnenvot ontstaan is, ja, dat kan ze nu toch niet metgeven. Wordt de nonnenvot met uitsterven bedreigd? Ik ben er wel bang voor. Nonnenvot maken is echt handwerk. Dat is niet machinaal te maken. Er moet een knoop in gelakt worden. Er is nog geen robot wat echt kan knopen. Er werden wat machinaal nonnenvotten, tenminste krakelingen, werden gemaakt. Ik mag het niet nonnenvot noemen. Er werden krakelingen gemaakt in de fabriek, die werden gewoon uitgestanst en vervolgens in frituurbed gebakken. Ja, qua smaak, qua emotie, qua vakwerk, ja, je kunt dat niet in de buurt van een nonnenvot. En dat is hoeveel we wel helft willen maken. Een nonnenvot moet een nonnenvot blijven. Moest er niet een of ander baksel van gaan maken en dat maar nonnenvot gaan noemen.